Goedendag iedereen, te Zaamslag in de provincie Zeeland. Ja, voor de liefhebbers van rommelmarkten. Dus nog een interessante informatie. Dus hier op zaterdag 30 april van 9 tot 14 uur de Zaamslagveer Rommelmarkt. Dus Zaamslagveer is even iets verder. Ik ga dat zo dadelijk tonen. Zo momenteel nog wat beelden hier aan het plein van Zaamslag. Hier heb je dus ook het doorstromingsverkeer komende van de N290 richting het dorp hier of ook richting Terneuzen. En dus met de fiets wil je ook via deze route. Zo, het stond dus hier duidelijk aangeduid aan de bushalte. Zo, en even verder dan, de richting naar Hulst heb je Zaamslagveer op amper een kilometer afstand van Zaamslag. Zo, aankomst hier van het Veer. Ja, hier staat ook aangeduid. Dus dat is het. Een kleine woonzone, dus hier. En de andere kant van 9 tot 14 uur. Ja, die zone is net op mijn fietsroute, dus voor Terneuzen ben ik automatisch door Zaamslag. Dus Terneuzen, Zaamslag, dan Vogelwaard of eventueel verder naar Hulst. En ook hier de afstand dus van Hulst is dat 11 kilometer, dus hier nog enkel, 200-tal meter, dus 11 kilometer, dat is in principe 12 tot 14 minuten rijden. Met de fiets 40-tal minuten. En dan hier, Zaamslag op zichzelf 1 kilometer, Terneuzen 9. Zo, dat was nog even hier op een fietsroute. Interessant voor mensen die houden van rommelmarkten. Natuurlijk ook wel terug te vinden op de website. En er zijn er wel meer in de streek in deze periode. Dus wel interessant. Tot de volgende.